Wie was afgenomen? Hij? Wie was afgenomen? Met water. Met alles. Met die wiskundigheid. Tony. Wie was af? Wat gaan hier? Wat zie jij? Kom met mensen met altijd elk nummer. Als ik toch nog weet, dan komt Johnny aan. Ja, maar je is mijn vriend. Dat is gewoon het meeste. Wie was er eigenlijk? Voor wat? Was het ik of Avril? Voor wat? Ik of Avril? Ik heb 10 pond. Heb je 10 pond? Oh, nog eens een mijn 4 pond toch. Wie wint? Ik en jij of Avril? Restaurant? Ja? Nee. Jezus, dude, jij is poesdronk. Ik denk je hebt geslapen, want ik in je bed gaan zitten. Ja, alsjeblieft hoor. Jij nooit jij toe. Vlieg naar je aspect. Jij niet. Je weet niet! Dat is het, de boot. Het is de boot met plaatsen, bro. Dat is de tank. Yo, ik ga niet staan, dat kunnen zo. Niet ver, niet ver, niet zo. Wat is de wiskunde zo? Ja, hij is wel Jake, maar het is eigenlijk boot dan met slarken. En we gaan zo ver voor zijn wiskunde sommen. Hij is eigenlijk nuchter, maar hij is poesdronk. Hey, John. Hij is eigenlijk Als dan kan ze naar onder die voertuig springen, hij wordt gepankerd. Want hij is vrienden met Avril, Levine. Maar wat praat je, dronk poes? Ik word gepankerd, blijf stil. Maar wat praat je? Van Avril. En jij? Avril. Wie is Avril? Avril is geen boy, baba. Je zeggen supporters, Johan. Dankie, hier. Dank vader voor die vriend van mij. Ik wil bij jou ook bloemen tot mijn geld braken. Ja hoor, gekleerd. Zwart gekleerd bro. Ja. Weet niet meer dat ze gezien. Nee, niet Avril die net weg. Niet Avril die net. Avril die geld met te doen. Dat is normale mensen kan het niet doen, joh. Hey John, want we gaan niet weg. Hey John, je moet die weer voor die panken. Of een katje gaan naar de onder die voertuig springen. Ik heb het gezien. Hoe kon 3 keer lang weg zeggen? Maar dat maakt je zeer en ik kan ook. Ik wil niet staan, ik moet weer raar zien. Jezus, wat doe jij, Steve? Wat dat poest doe jij? Wat? Wat doe je, bro? Spraat, dat kan jij lachen. Maar wat wil je fucking bro? Ja, ik slaap niet. Maar jij bent zo poesdronken. Ik niet zo'n bustroomste die dat Oosten. Eindelijk die daar heel niet zo. Nee, jij is poesdronken. Je weet niet van wat je praat, hier, bro. Ik weet het. Van wat praat je? Van Oosten. Wie is Oesten? Katje. Wie is Oesten, katje? Ja, dat is mooi volzaam krijgen. Katje. Oesten, fucking katje. Jezus, dat is mijn naam, wat je mag het niet opgeven. Hij krijgt maar die voertuig. Niet hard praat niet.